Heer, ik heb een vriend die voor 80% uit schulden bestaat. Vergeef hem. Zijn vrouw was een ongelukje. Zij was haatdragend, de kinderen nevenschade. Een huis scheurt men niet in tweeën. Ontneem hem niet zijn laatste bezittingen. Hij was gewend groot geld stuk te slaan, te bladeren in zijn kalfslederen portemonnee. Nu kampt hij zijn broekzak uit. Heer, geef hem troost als warme chocomel in een winterlichaam. Geef hem troost als cocaïne in een dodelijk vermoeid hoofd. Willem Ties.